Hey, en leuk dat je kijkt naar deze gloednieuwe review. Dit keer vanuit Kruikenstad. Zou je zeggen, Kruikenstad, waar liggen dat? Nou, dat is Tilburg. Ofwel, we lopen nu richting de Tilburgse kermis toe. Ten eerste wil ik jullie van harte bedanken voor de 500ste abonnee. In ieder geval vandaag bereikt. In ieder geval, zoals jullie weten, maak ik met heel veel liefde de video's voor jullie allemaal. Maar ik vind het ook altijd wel leuk om dan terug te kijken van wat heb ik beleefd. Maar in ieder geval, lopen dus nu richting de Tilburgse kermis toe. Er staat een leuke lijst, een mooie lijst. Over de pak een beetje 5-6 jaar is het toch wel een van de beste edities. Maar ja, er heeft ook een paar jaar lang corona tussen gezeten. En Tilburg was eigenlijk een van de weinigen die door bleef gaan. Dus dat vind ik knap. Maar gaan we echt kijken over de jaren dat hier ook nog Franse zaken stonden, Engelse zaken stonden, is het een goeie, maar een iets mindere, als ik eerlijk moet zijn. Maar over de afgelopen, pak een beetje 4-6 jaar, is het toch wel echt één van de beste. Want hier staat namelijk mijn favoriete Boostermax, tevens mijn favoriete XXL schommel, namelijk Conga, zoals jullie weten, die ik voor het laatst nog in Dortmund heb gedaan. Nou, hier gaan we een Bayaan van doen. En natuurlijk ook Anubis. En natuurlijk zijn hier ook wel andere mooie schitterende zaken. Die eigenlijk hier al pak een beetje een jaartje of 4-5 staan. En dan moet je natuurlijk denken aan de Ghost Rider. Laserpix. Verder zou ik het eventjes niet verder weten. Maar er staat hier ook een Magic. Die vorig jaar in Uden heb gestaan. En die dit jaar heb gekozen voor de Tilburgse kermis. Ik vind dat... Nou, ik kan een keuze eventueel wel begrijpen om meerdere Nederlandse plaatsen te proberen te gaan aandoen. Maar hoe hij hier staat, vind ik toch wel een beetje zonde. Het stond op Uden toch wel iets mooier en beter. Maar ik zou zeggen, geniet van deze leuke review. Hier, vanaf de Tilburgse kermis 2024. Gebouwd bij Mondial, op verschillende kanten gezien. Ja, sowieso in Dordrecht, waar ik een première heb gedaan. En wij stonden boal daar. En deze komen ook naar Roosendaal toe. En dan hebben we hier nog de Snowjet nummertje 2, Rijstonden van de Veen. Een Matthorn gebouwd bij SDC. En zo gaan we door, die kant op, richting de volgende zaken. En dan hebben we hier nog de Disco Jumper, Rijstonden de Poorten. Een Smashing Jumper gebouwd bij Satori. Helaas gesloten, dus ja. Ik weet niet of dat technische mankementen zijn of misschien gaan ze gewoon later open. Maar het is altijd een leuk show om te zien. Maar dit is de eerste jumper die we hier tegenkomen. En zo gaan we richting een Fun Factory. Een leuke zaak voor de familie. En ja, dames en heren, dan hebben we hier nog de Fun Factory, Rijstonden de Poorten. Een hele leuke familiezaak. Leuk aangekleed. En altijd wel verrassend. Sommigen noemen hem wel eens de Intratuin. Nou, dat vind ik niet. Maar het is gewoon een leuke familiezaak voor de hele familie. Voor groot en oud, jong en klein. Dus kom hem tegen. Maak lekker rondje door de Fun Factory van de Poorten. En zo draaien we door richting de allereerste Duitse topper. Die hier al heel vaak staat. Maar zo gaan we ook door richting de volgende Duitse toppertjes. En hier starten we dan met de Ghost Rider. En ja, dames en heren, van de Fun Factory van de Poorten komen we aan bij de volgende zijde. Steeds de Ghost Rider. Rijst onder level uit. Uit het mooie Duitsland. Voor de laatste keer nog gezien. Op de Summerband in Aachen vorig jaar. Maar ja, hier heeft het ook vorig jaar gestaan. En daarna is het in één keer doorgegaan naar Aachen toe. En dit is een Hus Booster. En dit is dus een van de Duitse toppers die we hier op dit moment rijk zijn. En zo gaan we richting de Reactor. En
van de Ghost Rider. Hebben we hier dan nog de reactor Rijst van de Boestad. Op verschillende kanten gezien. Eerst niet gezien en al gedaan. Dan hebben we dan nog NTA World of Adventure. Die als het dus hier nou weer vrienden heeft. Ik had tegen jullie gezegd dat ik een rondje zou rondlopen. Nou, die doe ik lekker op mijn eigen thuiskermis in Roosendaal, omdat hij daar ook naartoe komt. Dus ja, het is echt een heel leuk adventurehuis om te doen. En zo gaan we door, richting de volgende toppertjes. Fantasy Ride, de rest van de Dwalla. En Dwalla staat hier met twee grote muisbanen. Misschien ben je een beetje te veel van het goede. En zo gaan we door richting de Duitse, volgende Duitse topzaak. Die we vorig jaar nog in Eindhoven hebben gezien. En in Uden hebben gezien. En ja, dames en heren, dan hebben we hier nog de Crazy Dance. Reis in de bakken. We voor de laatste keer gewoon even weer gezien. Leuk wipje om te doen. Nou, hier hebben ze nou meer trust bijgekregen. Is was eigenlijk alleen maar puur bij die geluidsboxen en dat zo. Er zijn schermen bijgekomen. Ik weet niet of het tijdelijk is, maar het ziet er nou wel leuker eruit. Zo zijn we die kleine moving headjes in de trust. Meer ledverlichting erin. Heerlijk. Dan gaan we naar de overkant toe. En dan komen we aan bij de entertainer. Rijs van der Müller en Volksland. In ieder geval, deze komen uit heel ver uit diep Duitsland. En hebben nog vorig jaar in Eindhoven gedaan, tevens Uden. En tevens is dit een type magic gebouwd bij Hus. En ja, Reizigers van de Müller en Volksland. In ieder geval, als ik echt naar mijn eigen mening mag uiten, vond ik hem in Uden eigenlijk beter staan. Omdat hij echt daar stond als een rondzaak. En dat is op dit moment hier het geval niet. In ieder geval, hier wordt nou als een kantzaak neergezet. Vind ik een beetje jammer. Maar ja, het is een leuke magic om te zien en om te doen. Als het goed is gaan we nog een Eindhoven tegenkomen. En heel misschien, als het klopt, de geruchten, gaan we nog in Weert tegenkomen op de Weertekermis. En zo gaan we door richting een hele lange stoet met Nederlandse zaken. Ja, dames en heren, dan heb je nog de meeslijtreizen zonder vonk. Gaan we naar de overkant toe, de code tegen de Muziek Express. Tegen van Wiki, Nicky Wijnand. In ieder geval voor het laatste keer nog gezien op de beste kermis. En tegen zit het de mooiste en de kleurrijkste en de gezelligste. Ja, Muziek Express van de Nederlandse kermissen. Kom je hem tegen, snap lekker en geniet van de Red Dead Show. Het is toch wel mijn favoriete rustbaan / Muziek Express dat aan het worden is van de Nederlandse kermissen. En dan gaan we echt naar een hele lange rit toe met Nederlandse zaken. Ja, daar kunnen sommige mensen nog een puntje aan zuigen aan de beste Muziek Express van Nederland. En die hele lange rit starten we hier met de Hellraiders van LTG. Dan hebben we daar nog National Park, Rijstonden van het Monograf. En dan hebben we daar nog de Happy Spider van Lutjes. En dan gaan we langzaam richting die 80 meter hoogte toe. Nou, we gaan hier letterlijk vlammen. Ook al is het nou iets van 32 graden. Maar ze kunnen dus aan bij de Beast van Reinders. Een Movit 24 gebouwen KMG. En ook deze komt naar mijn eigen thuiskermisje toe. In ieder geval, ja, daar gaan we gewoon lekker bij avond doen. In ieder geval, ja, Roosendaal wordt dit jaar een topper, kan ik je gewoon net vertellen. Dat heeft even Ruben ook gezegd. En zo gaan we echt richting de 80 meter, richting de Aeronaut. En ja, dames en heren, zo hebben we hier nog de Aeronaut, Reis onder de Voer. Een kettervlieger of een starflyer, gebouwd bij Funtime. In ieder geval, dit is nou volgens mij de derde keer dat hij hier op de Tilburgse kermis staat. En ja, op deze plek heeft al eens eerder een starflyer gestaan. Namelijk Around the World XXL van de Beek. En toevallig in dat jaar, toen hier de Around the World XXL van de Beek stond, stond in Uden een andere starflyer. Namelijk, als ik het goed had, die van Boos. En dat heette dus de Flyer. Maar ja, deze heeft bij mij heel lang op deze plaats gestaan. Hij staat nou bij mij op de tweede plaats. Sinds ja, Düsseldorf staat de Bayern Tower bij mij op deze plaats. Omdat die toch net een tandje mooier is, vind ik persoonlijk. Omdat die heel veel decoratie bij heeft. En deze heeft ook wel decoratie erop zitten, maar minder.
Maar deze is ook best wel heel mooi, erg mooi en kleurrijk. Waar kom je zo'n mooie Starfly / Caterpillar tegen? Stap lekker in en geniet van de uitzicht van de stad of waar hij staat. In ieder geval bovenin zijn ze eigenlijk gewoon allemaal hetzelfde. Maar onderin zijn ze allemaal verschillend. De achterwanden, de voorkantjes, de kassa's zijn allemaal anders. Maar allemaal heel mooi in het thema. Waarvan, ja, precies wat ik dus net zei. De Byron Tower van Keizer. Of nee, Keizer of Schneider. Nee, Keizer, sorry. Waar mij op de eerste plaats staat en deze gewoon op een mooie tweede plaats. Ofwel, de Ehrenhout van de Woer. Dan draai je door richting de volgende zaak. En dan steeds het Boobytrap Hotel, reizend om de Albers. En ja, er is een klein vernieuwtje aangebracht. Dat wil ik daar eventjes op in. Dat is namelijk bij het naambord XXL. Daar zit een naambordje van de Tilburgse kermis. Die heb ik daar nog nooit gezien. En daar zit de Tilburgse kermis helemaal in het LED. In de micro-ledjes. Echt hartstikke mooi dit. Dat ze dit speciaal voor deze kermis doen. Maar zo gaan we dit hele pad aflopen richting de volgende zaken. Nou, zo het hoort, gaat het goed. Inderdaad, het gaat goed. In ieder geval, opstelling is leuk. In ieder geval, het begin was dus zeg maar het einde bezig bij mij. Nou, staan twee zaken die we dus eigenlijk dit jaar al hebben gezien in Dortmund. En tevens een zaak die hier al vorig jaar verschillende keren is geweest in de afgelopen jaren. Ja, nou lopen we eigenlijk gewoon in een hele lange straat met spelzaken, met etenszaken, gokzaken. Noem het maar op. Echt heel veel leuke zaken voor de kinderen, voor de volwassenen, als je een gokje wil wagen. Maar we gaan door richting de volgende mooie toppers en de volgende mooie Duitse topzaken. Reis van de Waaier uit mooie Emmerich komen ze net over de grens bij Duitsland. Ja, vanuit Nederland gezien. En ja, voor de laatste keer op de beste kermis gezien. Maar het is een leuke familiezaak. Ja, voor de kleintjes, voor de jonge gezinnen. Is het een echt een hele leuke familiezaak met leuke jungles. En ook s'avonds ziet het er heel erg mooi en praktisch eruit. Ofwel bij een voyage. En dan hebben we hier nog de minicars richting Reis van de Swinkels. Die soms wel eens bij ons komt. Maar nou gaan we echt mensen redden hier in Tilburg. Als ze de weg kwijt zijn. En dan hebben we hier dus nog de Rescue, Rijstanden van Hezek. Voor het laatst ook nog in Best gezien. Maar ja, ik kom echt alleen maar puur de mensen redden als ze echt in nood zijn. Ofwel, als ze de vrouwtjes de weg niet meer weten. In ieder geval, het is een leuke glazen doolhof hier op de Nederlandse kermissen. Hij komt ook naar Roosendaal toe en gaan we dan lekker daar doen. En zo zijn we hier op de heuvel aangekomen. En daar hebben we hier nog een kinderoctopus die reist onder Dumoulin. En dan hebben we daar achter nog Time Machine de coaster staan van Dualda. Een classic spinning coaster, gebouwd bij Reversom. Met horseshoe erin. Al verschillende kennissen gezien, gedaan. En nu gaan we verder de heuvelring op richting de topzaken die op de NS-plein staan. Maar dames en heren, voordat we verder de heuvel op gaan, kijk eventjes met jullie terug richting de Time Machine. Dit is mij nou pas de eerste keer dat het opvalt, is dat zeg maar het beginpunt van de lift op een trailer staat. Meestal is dat nooit, staat het los op een trailer zeg maar en wordt zo los neergezet. Dus ja, het is best wel leuk om dit te zien. Om dit soort dingen met jullie te delen, wat mij nou pas opvalt, wat nooit is opgevallen, is dat de bocht richting de lift gewoon nou tegen hoe het dus op een trailer staat. Echt, hoe leuk is dit om te zien? Dit soort nieuwe dingetjes. Dat Reversom allemaal verzint om makkelijker te maken voor het transport. Echt grappig. Maar we gaan nou echt richting de heuvel, richting de heroes en richting de superhelden. Of ben ik jullie superheld? En dan hebben we hier nog een basketbalkraampje. In ieder geval, ik zat te kijken bij de opbouw. Ik denk van, hey, hebben we een nieuw basketbalkraampje erbij?
Maar nee, het is namelijk het basketbalkraampje, als ik het goed had, van Boesveld. Die voorheen altijd een tent heeft gehad. Maar nou eindelijk een hele mooie uitbreiding voor zijn eigen zaakje heb gekregen. Dat is namelijk de Basketbal XXL. Ja, Reizen van de Boesveld. Echt hartstikke leuk en mooi. En gewoon veel beter dan zo'n simpel tentje. En dan hebben we hier nog dus Hero City. Reizen van de Zuidema. Uit mooie Breda. En ja, voor de laatste keer nog net terug gezien. En altijd leuk filmhuisje om te doen. De Hero City XXL. En zo gaan we richting mijn favoriete smashing jumper van Nederland, die heel vaak in Duitsland zit. En dan hebben we hier nog de dance jumper, Ruislander Ruitenberg Sipkema, die we nog voor het laatst geleden hebben gezien. Een smashing jump gebouwd bij Fabri. En dan gaan we door naar de volgende. En dat is de Power Pleep, Reis onder vader. Naar mijn mening de mooiste, de snelste en de beste monstertje 3 Pleep. Wat we hier in Nederland maar hebben rondreizen. In ieder geval, ja, het is nog steeds wel eventjes wennen met de ledverlichting. Maar het ziet er schitterend eruit. Maar dat weet Edwin wel, omdat ik hem dat al in het roer heb verteld. Maar kom je hem tegen? Stap er lekker erin en geniet van de rit en show. Sowieso als vader erachter zit, is het altijd waan voor jezelf. Ofwel, de Powerpleep van Edwin Vader uit het mooie Krabbengat. En zo gaan we hier met z'n afschieten in Kruikenstad. En ja, dames en heren, we zijn dus op tijd aangekomen. Want we gaan hier kruikenzijkers afschieten. En dat kan alleen maar op de Air Race Bungee, Reizen van de Alpes Amusement. Ja, die we nog verlaat op de TT-camps in As hebben gezien. In ieder geval, ja, het is een leuke. Maar als het goed is, in Uden staat de andere van Hinze. En dat vind ik toch wel persoonlijk de mooiste. Maar dit is ook wel een mooie om te doen, hè. Ofwel, de Air Race Bungee, Reizen van de Alpes. En zo gaan we richting het Huis Anubis. Het Huis Anubis. Hey, Jacques Stuve, Rise Excel. Dit is nou het, wat er gebeurt als je niet uitkijkt met je auto. Dan vlieg je zomaar van de baan af en dan zit de autoscooter tegen de lantaarnpaal aan. Echt, hoe dan? En ik dacht dat ze weer een nieuw speltje erbij hadden. Maar deze is speciaal vanuit Duitsland overgekomen. Ofwel, die noemen ze de balkanonnen. Ofwel een eurobal. In ieder geval, ik dacht van, hey, een nieuwe spelzaak erbij. Maar het is dus van een Duitse. Ja, leuk. Dit soort eurobalzaakjes. Ja, heel vaak vroeger in de Efteling gedaan toen ze het nog hadden. Ja, ik dacht van, hey, een nieuwe, maar dat is het dus niet. Het is echt van een Duitse. Want dan zie je kassen staan. En dat is in het Nederlands dan kassa. En in het Duits katten. Maar zo gaan we echt richting het Huis Anubis. Het Huis Anubis. Nou dames en heren, het is showtime geworden. Yes. Nou, het is geen afgebunnen, maar het is wel de beste breakdance van Nederland. Naar mijn mening, qua ritten, shows. En dan hebben we natuurlijk over de breakdance, reizend onder Mathieu de Poorten. Naar mijn mening de mooiste en de snelste en de beste breakdance van Nederland. In ieder geval, er is me iets meer opgevallen. Is dat op het achternaambord in één keer geprojecteerd kan worden. Dus dat er namen op kunnen verschijnen of leuke plaatjes. Ja, echt hartstikke leuk. Volgens mij ook nieuw achterop onder het naambord de Trust. Ik durf niet te zeggen dat er al zat, maar het ziet er echt leuk en versierlijk uit. En dan nog in de zaak zelf, dat er nog lichtslingers in zitten. Echt hartstikke leuk. Maar ja, ze draaien hier voor 4 of 5 euro. Het is gewoon altijd de moeite waard om in te stappen. En zo gaan we door richting een paar mooie Duitse toppertjes. Waar we hier ook speciaal voor zijn gekomen. En ja, dames en heren, zo zijn we aangekomen bij de volgende zaak. Stevens Anubis, de ride, reis van de Release Kit. Ja, de Release natuurlijk uit Nederland. En Kit,
uit Duitsland. Voor de laatste keer dat we deze nog hebben gezien, deze gedaan. Dat was deze op de Palmkiemers in Recklinghausen. Dat deed hij volgens mij ook hij voor de eerste keer een normale seizoen starten. Terwijl hij het jaar daarvoor in Kullen op de herfstkermis zijn première heeft gedaan. In ieder geval, ja, Denise Kip, die heeft hier vorig jaar gestaan met de Pandora. In ieder geval, dat was een prototype van Fabri. Maar dit is dus een Boost & Mesh gebouw bij Fabri. En naar mijn mooie mening, de mooiste, de snelste en de beste van ze allemaal. In ieder geval, ja, deze was eigenlijk niet gepland dat hij hier zou komen te staan. Want eigenlijk zou Airborne hier naartoe gekomen zijn. Maar ja, die staat nou nog in Düsseldorf op de Rijnkermis. De plaatsvervangende zou eigenlijk de Gladiator van Kriek geweest zijn. Maar ja, die staan ook ergens in Duitslandse rondjes te draaien. Dus ja, is deze als plaatsvervangende gekomen. Dus ja, hoe leuk kan dat zijn om Anubis nou voor de tweede keer te zien. Over een paar weken komen we nog een keer tegen. Maar dan op de Anakirmes in Duren. Maar daar gaan we niet doen. Maar hier gaan we lekkertjes eventjes bij avond doen. En ik kan gegarandeerd zeggen, hij ziet er schitterend uit bij Abram. En zo gaan we door richting de volgende Duitse topper die er achterin staat. En ja, dames en heren, hier nog Route 66. In ieder geval bij deze vergeet ik helaas altijd echt verstand omdat ik hem nooit zo vaak tegenkom. Maar het is een autoscooter gebouwd bij Bertelsmann. En nou gaan we toch een beetje het wilde water opzoeken. En dat is nou een Duitse toppertje. En ja, dames en heren, dan komen we aan bij de volgende zaak. Stevens, Jim en Jasper Wildwasser. In ieder geval, het is een lofbloem gebouwd bij SDCC. In ieder geval, ja, deze is hier voor de eerste keer hier in Nederland. In ieder geval, deze wildwasserbaan is gebouwd bij SDCC. En Reis van de Bloem. Bloem komt uit de buurt van Berlijn. De hele andere kant van Duitsland. Richting Tsjechië, Polen. Die kant op, daar ligt Berlijn. In ieder geval, ja, waarvan kennen we Bloem? Natuurlijk van de Tower Event Center, die je in Tilburg ook wel eens hebt gestaan. Nou, hier gaan we lekker even een rondje maken, kijken hoe nat dat is. En dat komt natuurlijk later op je YouTube-kanaal Dutch Coast Community online. En ja, hij ziet er gewoon heel erg schitterend en mooi eruit. Jim en Jasper Wildwasser. Toevallig, afgelopen weekend, hebben we in Duitsland ook een wildwaterbaan zien staan op de Rijnkermis met exact diezelfde layout. Alleen het verschil tussen deze en de Wildwasser 2 van Heidman is namelijk dat daar achterin, zeg maar, bij de eerste val, daar zit een drijfplateau dat hij de boot achteruit zet en dan vaart hij een klein stukje achteruit wat hij hier vooruit doet en dan heb je hier, zeg maar, weer een drijfplateau zetten, dat je hem weer vooruit zet en dan richting de grote lift gaat, richting de grote drop, waardoor dat hij dan zijn baan verder afmaakt. Verder, de layout is precies hetzelfde, alleen dat stukje maakt het verschil tussen de Jim en Jasper Wildwasser en de Wildwasserbaan van Heidman en Schneider. Maar verder zijn ze allebei volgens mij gebouwd bij SDC uit Italië. Maar dat durf ik eventjes niet te zeggen. En zo hebben we daar nog een Luna Park staan. Waar we zo meteen naartoe gaan. En dan gaan we richting een van de mooiste topzaken die er staan. Nou, het lijkt wel dat we in Spanje of in België zijn aangekomen. Want het is nou de Keekhoorn reizen onder Remer en Knebben uit mooie Bergen op Zoom. Ja, deze komen we heel vaak tegen. Is niet in Den Haag, dan wel in Tilburg. Is niet in Tilburg, dan wel bij mij in Roosendaal. En dan hebben we daar nog een Rezorama, reis onder de Voer. En zo gaan we richting het NS-plein. Waar een heel mooie attractie staat te bewegen. Waar we zo meteen aankomen. En ja, dames en heren, dan hebben we hier nog gestopt. Race Factory. Reizen tot een schap
Bottom, Bushveld. In ieder geval vroeger had ik gereden onder de poorten. Maar het is een wipje gebouwd met KNG met Akerfun. Dat is sowieso niet best wel heerlijk. Ja, een vernieuwtje bijgekomen, namelijk de hulk staat erbij bovenop. Dat ik er nog nooit op heb gestaan. Maar het is altijd een leuk wipje om te zien en om te doen. Het is het tweede wipje. En dan komen we heus nog in deze straat helemaal achterin een derde wipje tegen. Als we richting Konga toe lopen. Ja, zo lopen we dus richting het NS-plein. Lopen we nu om het spoor onderdoor. Richting de volgende mooie toppers. En eentje staat eigenlijk aan het eind van dit pad. Ik was hier gisteravond al. En toen zei ik zo wel, godverdomme, staat hij er mooi bij. In ieder geval, ja. Ze zijn lekker aan het loeien bij Jackie Bootsma. Bij de kop van Jut. In ieder geval, ja. In ieder geval, ja, ze waren dus lekker aan het loeien bij de kop van Jut, van Jackie Bootsma. Maar we gaan verder met de review hier op de Tilburgse kermis. En op het einde van deze straat staat een hele mooie zaak, kan ik gewoon niet zeggen. En ja, dames en heren, daar heb je hier nog de Thriller Reis van de Lemmerland die voor het laatst nog op de zomerkermis in Dordrecht hebben gezien. Dit is naar mijn mening het mooiste spookhuis wat we sowieso in Nederland hebben en soms in Duitsland rondreist. En dan heb je hier nog de oliebollenkraam van de Spelbrink. En zo lopen we dus richting de Konga. Wat ik dus probeerde te vertellen. In ieder geval, je loopt op dit pad richting de Van Brokslaan. En dan loop je op zo'n prachtige zaak af. Dit is gewoon de meeste YouTubers de mening, de mooiste en de beste XXL van Duitsland. En ja, hopelijk natuurlijk ook de inclusief, de exclusief XXL van Zinneke tegen te komen. Maar we gaan dus nu richting de Konga. En ja, dames en heren, zo komen we aan bij de volgende topzaak. En dat is nou de Konga, reis van de Küchenmeister. Als je schöne München. In ieder geval, het is een type XXL, gebouwd bij KMG. En voor het laatst hebben we hem nog gedaan op de Fredolino in Dortmund. Daar hebben we hem bij dag gedaan. Maar nu gaan we lekker bij avond doen. In ieder geval, ja, het is een schitterende schommel. Ja. Het is een van de weinige exploitanten uit Duitsland hier die een Duitse show weggeeft. De rest doet of een beetje gebroken in Nederland. Of Engelse shows weggeven. Dit is de enigste die een Duitse show neerzet. Echt heerlijk. Maar in ieder geval, ja, we gaan hem dus hier even bij avond doen. Maar kom je hem tegen of ben je hier in Tilburg? Stap erin en geniet van de Konga. Want dit is gewoon de mooiste en de beste XXL van geheel Duitsland. En heel erg uniek dat ze hier in Nederland zitten. En zo gaan we door richting de Aviator. En ja, dames en heren, dan hebben we hier nog de Aviator, Huis van de Orkus. Een type riemische bouw bij Tivoli op de schuldkermis gedaan. In ieder geval op mijn eigen thuiskermisje gaan we hem bij mij doen. En ik heb gisteren eigenlijk al een klein voorproefje mogen aanschouwen. En bij Night ziet het er schitterend uit, dames en heren, echt waar. En zo gaan we door richting Laserpix en richting de Energizer. Tevens de Toxic. Nou, dames en heren, van de Konga hebben we hier beneden nog de Laserpix staan van Yen. Een shooter gebouwd bij Makkerhuis. En draai door richting de volgende zaak. Het is de Energize Rijstand en Nick Mone, type Pegasus 30. Ja, gebouwd bij Technical Park. Voor de laatste keer nog gezien. Dat was op de zomerkermis in Dordrecht. En als je goed kijkt, is er een vernieuwing bijgekomen. In ieder geval op Dordrecht en andere kermissen. Bijvoorbeeld best zag je een ijzer ruimte achter de attractie staan. Nou, eindelijk, de achterwand is erop gekomen. En wat ziet het er leuk en mooi eruit. Ja, echt een uniek stijl. In ieder geval, ja, het is ook gewoon een geweldige zaak om te zien en om te doen. Niet alleen de achterwand is nieuw. Bovenop de kassa zit een energiebal. Dat energie uitstraalt. En tevens bij de Energizer, tevens Toxic, die er achterin ziet, die zo meteen zal gaan draaien, kan je een VIP-pakket kopen. En die VIP-pakket
heeft een rondje Energizer of een rondje Toxic. Je krijgt dan een blikje energy drank erbij en een hele leuke pin erbij. Nou, dat is dus het VIP-pakket voor maar liefst 10 euro. Wat is dat nou? Dat is echt niet veel. In ieder geval, ja, hij ziet er echt leuker uit, mooier uit. En deze komt eens ook naar mijn eigen thuiskermis in Roosendaal toe. En nou gaan we de Van Brokslaan op. En dan zo richting het einde, richting de Bastard. En ja, dames en heren, van de Energizer van Niek. Gaan we door naar de volgende zaak, de Stevens de Toxic. Reis dan naar Hayens. Deze heeft Stevens ook onder Niek Monen gerezen. En deze is Stevens een type speedflip. Gebouwd bij Motor Rides. En ja, weer terug in Belgische handen. Hij race al in België. Ging hij naar Nederland toe, kreeg hij deze mooie stijl. En is hij weer terug in Belgische handen. In ieder geval, ja, leuk dat ze hier ook die VIP-pakket verkopen. In ieder geval, ja, dit is dus de tweede kermis die Haaien hier in Nederland aandoet. De eerste was namelijk in Hilversum. En nou hier op de Tilburgse kermis. En hier kan je ook een leuk VIP-pakketje kopen. Met natuurlijk een blikje energy, een pin, een sleutelhanger. En noem het maar op, wat ze ook bij de Energizer verkopen. En zo draaien we door richting de volgende zaak. En dat is tevens de Chaos. En ja, dames en heren, dan hebben we hier nog de Chaos. Reis van de Toon van de Wereld, type afgeburner, gebouwd bij KMG. Nou, dit is al het tweede schommeltje. Heel dichtbij. Nou, ik vind het een beetje te dichtbij. In principe, als ik eerlijk moet zijn, het bijt wel hoor. In ieder geval, hier hebben ze het moeilijk om vol te krijgen. Maar niet alleen de Chaos heeft het moeilijk. De Conga heeft het nu op dit moment ook best moeilijk om vol te krijgen. Maar dat zal vanavond wel anders zijn. In ieder geval, ja, deze hebben ze nog voor de laatste keer gezien op de Rijnweek in Rhenen. En ja, qua ritshow is dit de beste. En dan bij avond is het de mooiste. Maar mijn favoriete is nog steeds de showtijd, zoals jullie weten. En dan hebben we daar nog een baby sport, daar reis van de Lutjes. En zo gaan we verder de Van Brokslaan op en dan richting de Bastard Fly, richting de Nostalgische Kermis. Dan komen we hier de tweede muisbaan van Buwalda tegen. Dus deze is de Springcoaster. Ja, reist met Buwalda. Een classic springcoaster gebouwd bij Rebusson uit het mooie Frankrijk. Hier staan ze echt op een uithoekje. In ieder geval, je moet echt heel dichtbij zijn. Wil je hem kunnen vinden? In ieder geval, het is ook hartstikke rustig hier op het uithoek. Dus dit vind ik dan best wel jammer. Ik begrijp ook de keuze niet. Waarom hebben ze twee dezelfde muisbanen hier op de kermis staan? Had bijvoorbeeld een van de twee gedaan, dus tijdens de keuze of de spinningkeuze van Buwalda. En eventueel een hele andere achtbaan. Dat was sowieso al aantrekkelijker geweest. Maar ja, dit is dus de tweede grote achtbaan die ze in bezit hebben. Waarvan dus de andere hartstikke nieuw is met een horseshoe erin. En dat heeft dus deze niet. En zo gaan we terug richting de Bastard Ring. En richting de Nostalgische Kermis. En ja, dames en heren, dan hebben we hier nog de El Mundo. Reis van Thomas, een hele mooie wellevloer op verschillende kanten. En dan gaan we deze kant op, richting een van mijn favoriete breakdancers, nummertjes 3. En dat is namelijk de New York Dancer. Maar ja, hier staat hij om de Teka Dancer. Terwijl ik de stijl, ja, gewoon minder veel. Terwijl de stijl van de New York Dancer mooier is. Nou, dames en heren, hoor ik het goed? Mijn favoriete operator zit erachter. Nou, Joey Bergsma. Kom je hem tegen? Met hem als operator. Stap erin en geniet van de rit en show. Het is altijd de moeite waard. En tevens er zit een breakdance nummertje 3 gebouwd bij Hus. En altijd een feestje. Net zoals de breakdance nummertje 1 is dit ook mijn favoriete. De breakdance nummertje 3. En zo gaan we door. Richting het einde toe helaas. En dan gaan we richting de Time Trip. Haha, dit is het vlog. En dan hebben we hier nog een Flying Elephant. Reizend. Onder Lemmerman. En precies naar Pierre Lemmerman. Ja, de zoon van Jan Lemmerman natuurlijk.
En dan hebben we hier nog een kinderscooter. En dan daar nog de Power Search draaien. En zo gaan we door richting de Time Trip. En helaas richting het einde, richting de nostalgische kermis. En ja, dames en heren, dan hebben we daar nog de Power Search. Rijstanden van het goed. Van het goed. Zo'n type Power Search. Ja, gebouw bij Zampelaar. Voor de laatste keer nog op de beste kermis gezien. En draai door naar de volgende zaak. Steeds de Time Trip. Rijstanden Hokkers. Dit is de eerste keer dat ik hem eigenlijk zie. Ik heb hem nog nooit in zijn oude stijl gezien. Want toen had hij een beetje Back to the Future stijl. Ofwel, dit is eigenlijk de eerste keer dat ik hem zie en aanschouw. Natuurlijk gaan we hier even een onrijdje en een oprijdje maken. Nou, ik kan je garandeerd vertellen. Deze operator is intensief met de inzittende. Maar moet je kijken naar die achterwand, die voorschildjes. Het ziet echt schitterend eruit. Moving heads, daar zie je ook niet zoveel op wipjes. Die voorfront, ook heel erg mooi. En dan gaan we inzoomen op de kassa. Moet je kijken naar de kassa. Die was tevens van de Impact. Van... in ieder geval die kassa. Ja, die was dus van de Impact. En nu staat hij dus bij de Time Trip van Hokkers. Volgens mij bij de voorganger van KMG gebouwd. En natuurlijk gaan we dus hier even een onrijdje en oprijdje opmaken. En zo gaan we door. Richting de laatste zaak helaas alweer. En dan gaan we op avontuur. En dan hebben we hier nog de Racerama, Reis van de Straat op. Altijd leuke carousels voor de hele familie. Dit is dan de tweede gebouwde Racerama die we hier in Nederland rijk zijn. En de eerste, ja, die kwamen we eigenlijk al tegen, net of voor of net na de brug. En dat was namelijk die van de Vloer. En dan hebben we daar nog Adventure Bay, Reis van de Spelbrink. Een hele mooie loopzaak. Terwijl dat eigenlijk mijn favoriete, die staat nou in Uden. En zo gaan we richting de nostalgische kermis. En ook helaas richting het einde van de review. En ja, dames en heren, daar hebben we hier nog Adventure Ride, Reis van de Dauphin. Voor de laatste keer ook nog op de beste kermis gezien. Ofwel de kermis in bed. En dit was dan de normale, laatste normale attractie. En zo gaan we back to the future. Richting het nostalgie. Om de spinnencoaster te kunnen zien. Ja, daar
weer tegen. Gisteravond heb ik eventjes de Anubis gedaan. Was heerlijk, by night. Deus Conga gedaan, by night. Was echt heerlijk. Time trip, voor de eerste keer gedaan. Onder Ecclebone. Nou, echt een hele mooie whip. Ik heb hem nog nooit in het echt gezien. Toen met zijn oude stijl. Met, wat was het ook alweer? Het is wel een hele mooie restyle geworden als ik denk wat zeggen, de time trip. Oh ja, Back to the Future, dat was het. Hier, op de Paleisring. Ja, eigenlijk tot aan de Ghost Rider. Heel mooi opgesteld, maar daarna eigenlijk een beetje karig. En ja, een beetje sfeerloos. Tevens op de Heuvelring. Ja, dat was een leuk sfeertje. Sowieso bij de Conga. Daar was het echt een hele leuke mooie sfeer. Ja, de Conga, mooie Duitse topzaken. Heerlijke Duitse shows. Maar ja, dat gaan we hartje goed slaan. Maar morgen gaan we naar Uden toe. Uden had een mooie kunnen zijn. Daar staat helaas maar één Duitse zaak. En dat is namelijk de Submachine van Lup. En tevens staat een première zaak. Ja, première zaak wil ik niet echt noemen. Maar in ieder geval, daar staat wel een move in. Was het nou die we vorige week nog in Reen hebben gezien. Had je nog niet gedaan. Geef die even dat blauwe duimpje toe. Bedenk even op YouTube kanaal Dutch Coach Community. Abonneer voor meer leuke reviews. Vlogs, allrijds, lofrijds, zoals kennis en pretparken. En hier, vanaf Tilburg's kennis. Zeg doei, punt. En tot de volgende keer. Tot morgen. En houdoe.